Ik wil hier werken. Dan zegt Matten, dan moet je taal nog wel iets beter. Ja, ik ga doen met heel veel oefenen, met leren met nieuwe woorden. Het is tijd om de balans op te maken in deze allerlaatste aflevering. Het jaar hier is voorbij en ik ben benieuwd werd alle deelnemers terug te komen binnen. Hoe is het met Hian, de social worker uit Syrië? En is het de nijdslagen om in de zorg om het werk te kennen? Ja wat? Milad, de nijd, Hian, Ahmad. Nije Friesen die hier een nijbesteen opbouwen. Zij willen graag om het werk en de vraag naar personeel is grut. En toch komt dit net goed bij elkaar. Hoe kan dat? Ik volg hier de deelnemers een heel jaar lang in hardenziektocht naar werk. In de summer school worden zij kleerstoomd, met hulp van coaches, gastsprekkers en boxers. Zullen ze slagje om werk te komen. Ik weet dat Ahmad goed plak kregen had. En dat Milad volop ondergang is met zijn stage en opleiding om in de apotheek om de slag te kunnen. Maar zoek je een taxi krijgen en bij Jawad instappen. Jawad wie in Palestina ik taxichauffeur. En hij is druk ondergang dat hier ik van me te krijgen. Hij is een peek zakken voor theorie en praktijk. Hallo, Jawad! Hallo, hi. Hi, hoe is het? Goed, met jou? Lang geleden? Ja, goed. Ja. Dat is lang geleden. Ja, Vertel, wat is er gebeurd? goed nieuws. Goed nieuws. Ja, gisteren begon ik met oefenen met chauffeurtaxi bij Witteveen. En vandaag ook heb ik oefenen. We gingen naar school in Groningen. Gefeliciteerd. Dankjewel. En moet ik dat zien als is dat een soort oefenen of stage lopen? Of... Dit is eigenlijk oefenen, een beetje een stukje praktijk. Ik heb theorie gehaald Ja? en moet praktijkexamen doen. En wanneer is dat? Tot nu is het niet duidelijk. Het is heel druk, hè, bij het CBR. Ja, dat hoorde ik al van Pieter. Niet duidelijk, helaas. Hij vertelt mij hoe graag er vol dat dit een echt betellenbaan wordt. En dat er dan vrij en zelfstandig wezen kan. Een week later appt hij mij dit filmpje dat er nou zelfstandig ik rieden had van Witteveen. Met eigen bas van Witteveen. Doei. Zijn vrouw Fatima had intussen ik plak. Ze is 4 dagen in de week van huis. Dat ze oors, oortes en toortes bij elkaar wien, zorgen ze elkaar nou dus volle minder. Krijg ik meer taak in het huis dan haar, want zij de hele dag buiten. Goed zo! Ja, kook ik een beetje huistaken, ja. Ja. Fatima rint 2 taalstages. Bij een grote supermarkt in Leeuwarden en hier bij de bakker in Akkerum. Ik doe brood snijden en soms met iets bakken. Dus dat is goede hoogte. Ja. En die taal, Deze allemaal? daar zegt bakker Matten nog wel toekeltje. Je verneemt wel dat het verhaal redelijk moeilijk is. Hè? Want wat wij zitten en dat helemaal te begrijpen. Want praat je hem je Fries of praat je hem dan Nederlands? Ja, met Fatima praten we Nederlands. Ja. Dat wordt het wel heel ingewikkeld. Maar, Ja. maar dat gaat best aardig. Alleen ja, ze moet wel heel erg wennen. Hè? Ik denk dat het belangrijk is dat ze aan het werk went. Dat is juist in het begin ik wel even dat Het tempo, hoe is het? ja, het tempo misschien oorlog en er wordt zo erg aan wennen. Maar ik al een afspraak hier binnen. Ja, maar dat moet in het begin wel een beetje bij elkaar ziekje. Van, Ja. ja, maar hoe dan is het nog donker of weet ik het wat in wat. Ja, dat is mooi. Ja. Dat Maar doe we ik wel beginnen af. op Salet. Maar Salet beginnen. Nou, Ja. In het begin is het leven, maar dat gaat nog best heel goed. Ja. Dus ik probeer een beetje van dat ze nog eigenlijk wel een hoger niveau maaien. Voordat ze echt hier het betellen werk kunnen zoeken. Ja, ik denk, ja, absoluut. Ik denk dat is wie het was zojuist, ja. Deze is de bakkerij van baan van mij. Dit zou je Hou van graag... bakkerij. Ik wil graag... Hier zou je wel willen werken? Ja, Ja. ik wil hier werken. Dan zegt Matten, dan moet je taal nog wel iets beter. Ja, ik ga doen met heel veel oefenen, met leren met nieuwe woorden. Ik hoop dat Fatima hier
een mooie plek al heeft. Dat zou vieren deze man. En dat ze er heel veel leerd heeft. En dat een opstapje is naar meer. Ja. Dat zou mooi werden van haar. Een baan bij de bakker zit er nou dus net in. Ik zeg wel dat Fatima groeit is. Haar Nederlands is beter, ze vertelt me meer. En wij ze eerst alles maar je wat die, docht ze nou meer alleenig. En dat is voor haar een hele stap. Ik leuk om te leren. Heel veel oefenen als ik ga naar buiten. Ik wil alleen gaan naar buiten. Je wilt alles zelf kunnen doen. Zelf. Voor jou, alsjeblieft. De nijd wil graag de ouderhuiswaardig in. Ze kwam aanvliegen hier in een leren- en werkentraject, maar dat niveau wie te heeg voor haar. Intussen docht ze mij aan een opstaptraject bij Thuiswaardig het Friesland. Hier wil je graag mee werken, hè? Ja, daarom. De Afghaanse Milad is volop aan de studie en stage voor zijn drieënbaan in de apotheek. Goran hier werkt bij Geesink Norba en wie de Savies mooi, maar dat bedrijf gie aanvliegen hier failliet. Ik heb nu bezig bij Nieuwbank. Ik vind het leuk. Binnen 2 weken hield Liekwols een nieuwe baan. Bij Broshuis Holland in Kampen. Ik een technische functie. Groetje van Goran. Het is december als Ahmad toen de slag kwam bij het provinciehuis. Hij is terug de selectiekamer en had een contract bij de provincie Friesland voor 2 jaar. Het gaat om een traineeship speciaal voor statushouders die het oplaat worden tot projectleider. Ja, daar zit er. Hoi. Hallo. Wat, hoi. Hoi, goedemorgen. Gefeliciteerd. Bedankt, hartelijk bedankt. Hier zit je dan op het provinciehuis. Ja, ik werk nu bij de natuurbeheerafdeling. Ja. Ja, die bevalt een Groene Friesland. Ja. Grote afdeling hier. En wij hebben een opdracht. Deze opdracht duurt 4 maanden. Ja. Het gaat niet om te echt werken op deze opdracht, maar om te winnen. Ik neem vooral mee in uw team en hoe uw organisatie werkt. Daarnaast hebben we een inhoudelijke opdracht. Je hebt SKNL, dat is een subsidievorm om landbouwgroen om te vormen naar natuur. En daarin gaat Albert gaat maar pensioen, dus Ahmed die gaat dus assisteren daarin. Oké. En binnen dan ik dingen weet je het zien oerinnen? Nou, Momenteel gaat het eigenlijk heel goed. Ahmed is natuurlijk wel na een organisatie. Dus je herinnert wat zijn dingen aan. Bijvoorbeeld heel simpel al, hoe broek ik mijn computer overal en heb ik daar tot alles. Dat is al heel goed geregeld nou. En verder, hij is de Friese taal natuurlijk net machtig. Daar herinneren we wel zijn aan. We zitten in een team alleen maar Friesen. Vind je het ook ingewikkeld dat er dan Fries wordt gesproken? Ja, maar soms kan ik een beetje verstaan. Een liedbietje. Liedspietje, ja. Ja. Jam uit Syrië rint taalstage bij Psyvalens. Niet alleen? Een GGZ-instelling die het onder oren asielziekers helpt. Ik heb hier mooi ze aanpraat, want Hiam is krek hoe het werk west, maar haar collega Lisanne. Volgens mij heb ik het goed begrepen, maar dat ik een taalstage. Hallo, Hiam! Ja, daar. Hoe is het? Goed, met jou? Goed, lang geleden. Hoi. Hoi. Miranda. Lisanne. Dit is eigenlijk het werk ook een beetje wat jij deed in Syrië als social worker. Hetzelfde. Hetzelfde eigenlijk. Hoe vind je dat? Geweldig. Ja. Waarom? Waarom? Ik hou van deze werk. En ook ik kan leren hoe dat in Nederland. Hoe het in Nederland gaat? Ja. En ook met de begeleiders Lisanne en ook andere begeleider Christina. Ik kan de vraag altijd... Zou je hier willen werken ook, als baan? Ja, ik wil, maar ik weet het niet hoe het komt. Ze had gesprek met onze pas. Met onze teamleider, inderdaad. Daar heb ik mee gebeld. Hè? En daar hebben we het inderdaad ook al wel een beetje over gehad. Hè? Want ik vind Jam echt heel erg mooi werk doen. Heel rustig doet ze het. Troch haar werk als social worker en dat de asielziekers in eigen taal haar verhaal bij haar dwang kennen, is de kans op een baan grut. Hiam hoopt nog altijd dat haar baan, die nog altijd in Syrië zitten, bij hun huid, zo gauw mogelijk naar Nederland komen kennen. Van de groep hebben we er 4 een contract.
4 een taalstage. 1 op stage en opleiding, 1 in een opstapproject. In het begin in een uitval en had er 1 geen plak voor. We motiveren, we stimuleren en dan zie je toch dat in korte tijd wel heel gauw vertuiging heeft. En dat heb ik mooi deze gekke arbeidsmarkt te maken. Zoek ik nou van binnenuit extra. Waarbij ik vanuit de studio via de praat met werkjouwers hoe deze nieuwe Friezen op de arbeidsmarkt.